Vorig jaar zijn wij begonnen met ecologisch bermbeheer. Daarvoor werd het de kleepot en laten liggen. En toen zijn we begonnen met het maaien en afvoeren een paar keer per jaar. Dit stukje hier is vorig jaar ingezaaid met een inheems Drents kruidenmengsel. Dat vorig jaar al mooi aan de gang is gekomen en dit jaar weer. Dus echt een bloemenwilde. En ja, dit is echt een geweldig entree visitekaartje voor het mooie Benneveld. De maaiwerkzaamheden worden uitgevoerd door plaatselijke agrariërs hier. De eerste ronde is het maaien. Dat gebeurt met een cyclomaaier. Dat is een traditionele maaier waar ook mee gras gemaaid wordt voor het hooien. Het gras wordt dan netjes afgesneden en dat blijft dan als stengels een tijdje liggen, zodat de zaden eruit kunnen vallen, de insecten een heenweg kunnen vinden. Daarna, met een acrobaat, wordt het dan op een regel geveegd. En als laatste gaat dan de raapwagen eroverheen die het gras verzamelt en dat wordt dan afgevoerd. Op die manier blijft er geen maaisel liggen wat de grond verrijkt en ook verstikt. Deze berm is in het vorige najaar een nieuwe waterleiding ingegaan. Er is een stuk open geweest, dat is weer teruggelegd en we hebben het zo gedaan dat de schrale grond boven kwam. Een ideale kans om dan te gaan inzaaien met een bloemrijk mengsel. Ja, en we hebben met de mensen uit het dorp gedaan. En dan hoor je ook van de mensen ja, dat ze naar hun eigen stukje gaan kijken en dan ook steeds gaan kijken wat er opgekomen is. Dus, ja, als mensen zelf zich betrokken voelen, verantwoordelijk voelen voor die berm, dan leeft het ook veel meer. Als je dit consequent volhoudt, verschraalt de grond, krijgen voedselarme kruiden ook een kans. En voedselminnende gewassen zoals riddershuring, brandnetel en distels, die krijgen gewoon minder kans en die verdwijnen zelfs. Ja, en met elkaar wordt de berm gevarieerder. Het biedt een betere omgeving voor bloeiende kruiden en grassen ook, waar insecten en vogels heel veel aan hebben. We krijgen er ook een vergoeding voor, want we nemen de gemeente werk uit handen. Ja, de gemeente is zelf eigenlijk ook wel enthousiast geworden over deze manier van werken. En dit jaar gaat ditzelfde beheer in nog meer dorpen plaatsvinden. Dus al dit moois, dat komen we straks ook tegen in Gees en Aalde en Zweeloo, Wezep, alle andere dorpen. En hopelijk ook in alle dorpen in Drenthe.